Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Curaçaose minister van Volksgezondheid, Natuur en Milieu, Sizuka Amelia Reumer, heeft gisteren tijdens een persconferentie gezegd dat dankzij populistische beslissingen in het verleden we nu met een duur ziekenhuis zitten. Volgens de oorspronkelijke plannen zou het ziekenhuis niet meer dan 400 miljoen gulden moeten kosten. Daarna werd er afgeweken van die plannen. Zo werd er niet meer samengewerkt met Bob Pinedo en werd er besloten om het ziekenhuis niet op het Amstelterrein te laten verrijzen, maar in Otrabanda. En nu is de 600 miljoen gulden al overschreden, aldus Amelia Reumer. Een parlementaire enquête zou duidelijk moeten maken wat er in het verleden allemaal mis is gegaan met de totstandkoming van het nieuwe ziekenhuis. Dat zei minister van Volksgezondheid Sizuka Amelia Reumer gisteren. Volgens haar is er veel misgegaan en een parlementaire enquête is een goed middel om dat te achterhalen. Een parlementaire enquête is mogelijk op Curaçao, maar is nog niet eerder uitgevoerd. Voorzitter van de APVO Adrie Willems raadt alle oudere ambtenaren aan om goed na te denken voordat ze de aanbieding van de regering ondertekenen. Gisteren werd bekend dat minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening Armin Conquet aan meer dan 600 oudere ambtenaren een aanbieding heeft gedaan om voortijdig met pensioen te gaan. Maar volgens de vakbond moet eerst de vakbond goed nakijken wat er allemaal in staat voordat iemand tekent. Overkoepelende vakbondsorganisatie Solidaridad Sindicaal is al enige tijd bezig met het plannen van mogelijke acties. Dat zei Frensly Cellier, woordvoerder van Solidaridad Sindicaal. Volgens hem is het goed om voorbereid te zijn omdat de overheid bezig is maatregelen door te voeren waarover geen overleg is geweest met de vakbonden en die nadelig zijn voor de werknemers op Curaçao. Hij hoopt dat er snel overleg kan komen met de overheid en dat er andere maatregelen worden genomen. Tot die tijd is men bezig met het plannen van mogelijke acties. Afgelopen zondag werd door de politie een grote verkeerscontrole gehouden op de weg naar Westpunt ter hoogte van Daniel. Gisteren maakte de politie bekend dat er 287 auto's zijn gecontroleerd en in totaal 64 mensen een proces-verbaal hebben gekregen. Onder meer vanwege het rijden onder invloed. Ook moesten enkele families te voet naar huis omdat de auto in beslag werd genomen. Het is de baas van de grootste voetbalorganisatie ter wereld, Gianni Infantino. En hij komt binnenkort naar Curaçao om te kijken hoe het hier met het voetbal gaat, maar ook om het 100-jarig bestaan van Young Holland luister bij te zetten. De club kijkt al uit naar het bezoek van Infantino en ook de rest van de voetbalwereld op Curaçao is verheugd over het bezoek van de grote FIFA-baas. Zwaar onweer heeft in het zuiden van Pakistan aan zeker 16 mensen het leven gekost. Onder andere de miljoenenstad Karachi werd getroffen door zware regenval door de monsoon. In de stad stierven 9 mensen, voornamelijk als gevolg van elektrocutie. Elders in het gebied stierven 7 mensen door blikseminslag. De straten in Karachi kwamen onder water te staan terwijl het treinverkeer tot stilstand kwam. De Nationale Rampenbestrijding waarschuwde voor overstroming in het noorden en zuiden van Pakistan vanwege nieuwe hevige regenval die wordt verwacht. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.